Op is de concentratie bij de vrouwen van Snits. Sneur waar die mijl mooi 3-0 vol in. En om in de race te blijven van de play-offs, Zilder jong woenweren matten. De eerste set staan is 23-21 voor de Snitsers. Die net terug loskomen kunnen van Pilpoes. Monique Focus, mooi de onval en die valt precies op de lijn. Dat betekent 24-21. Dan de onval van Pilpoes van efter de 3 meterlijn van Floor Berden. Wil die bal moeizaam stappen en komt ze in het plafond. Dat betekent dat de punten voor Pilpoes binnen. En dan staat het 24-22. Onval Roos van Wijnen. En dan gaat die bal via het blok uit. En dat betekent dat de eerste set binnen is mooi 24-22. Net al te volle publiek. En de meeste kwam ik nog uit het vierde mijlwaai. Hier de bal die het uitslaan wordt. Dat betekent dat het in de tweede set 23 nieuwtje is. En ligt het net vrij makkelijk op 2-0 tot again. Maar Pilpoes helpt een protteballen weer om. Goed blokje van Michelle Bult en Marta Malta. Dat betekent 24 nieuwtje op een setpoint. Een goede serve van Fenner Soinstra. En dan is het Ellen van Wijnen die de bal goed paast. En dan kan het aanmaken we het terug. Marta Malta op de beurt 24 nieuwtje. 2-0 voor de Snitsers. En dan een hele lange rally. Dat die wil blikken dat Pilpoes heel iets beter in de wedstrijd kwam. En het moeilijk was voor de Snitsers om het al te mooi te zien. Mooi samenredding, maar dogs. Pilpoes in onval, het blok. En dan kan Snits de onval nemen. Monique Focus op de rechterkant. Slaagt het net om het punt te scoren. En dan Roos van Wijnen van efter de 3 meter. Ek net. Fenner Soinstra kan die bal er min houden. Het is 14 om de punten. Op een het blok. En dan mooi een beetje mazzel. De bal weer naar de andere kant daar. Met onval van Pilpoes. Wat ik weer pareren wordt terug de Snitsers. En nog altijd is er geen punt. Fenner Soinstra. De setup. En ook kan de onval komen. Nee, wat makkelijk oer het net spelen terug Roos van Wijnen. Ellen van Wijnen die te paast. En dan is het Fenner Soinstra. Maar weer net de definitieve klap. Hoe moeizaam is het om het punt te mooi te zien. Dan deze dan van Fenner Soinstra. Nee, echt deze bal wordt weer redden. En dan zal het net een keer definitief die onval aanmaken. Maar de Roos van Wijnen van efter de 3 meter. Echt net krachtig genoeg. En dan is er het gelukje voor de Snitse vrouw. De bal wordt uitslaan. Wat een strijdlust bij die Snitse vrouw. Er staan 21-22. Pilpoes, mooi de middenonval. En daar is de verdediging van Snits kansloos. 21-23. De serve van Pilpoes. En dan is die paas de 4 op het net en daar het misverstaan. Zo wordt het 21-24 en is het setpoint voor Pilpoes. Ellen van Wijnen, mooi de goede paas. Ongeval die net goed terugkomt van Marit Tromp. Nou wel een goede paas. Monique Focus. En dan hield dit helpt Pilpoes die ballen weer om. Maar datzelfde geldt voor de Snitsers. Nog eens een keer naar de eerste kant en dan wordt die bal uitslaan terug. Monique Focus 21-24. En dan staat het 2 in sets. En de vierde set smiet een groter efterstaan op. En coach Peter Groenland besluit om de routine rechts te gaan voor de vijfde set. De vierde gaat er alleen maar 20-24. En dan gaat deze bal in de vijfde set uit. Het zit 14 jochen voor de Snitsers en is het matchpoint. Fenner Soinstra dan mooi de serve. Net al te lekkere paas. Maar dat is de onval van Pilpoes, het blok. Set-up en dan de tactische bal van Michelle Bult. En zij zorgen ervoor dat Snits wint met 3-2. Dat ze takken wieken de beslissende wedstrijd Pilpoes spelen. De meiden zijn er gewoon klaar voor. Ze weten wat ze moeten doen. Het is gewoon focussen, concentreren en dan gaan we volgende week proberen die pot te pakken.